Brouwerij de Oranjeboom en Rotterdam, met een molen aan het Oosterplein, met havens, met graanelevatoren, de Koolsingel en het ziekenhuis. Waar paardenpoep van de straat wordt geveegd en bier wordt bezorgd voor chique terrasjes. De sleperswagen van brouwerij De Oranjeboom is op weg naar een café. Daar brengt men echter geen koffie, maar bier voor Jan en zijn maten. Verder gaat de rit, langs de zeevismarkt op de kop van de Leuvenhaven, naar het volgende adres. Ook hier tapt men met veel plezier het Oranjeboombier. Ook thuis, bij de gegoede burgerij, kan bier niet ontbreken. Een echte zelftap hebben ze, gekoeld met ijs, geleverd door de brouwerij. De rit gaat verder, via de boompjes naar de Willemsbrug, het Noordereiland en de Koninginnenbrug. Het is er druk, het gaat niet snel, het paard bepaalt het tempo wel. Zo komt men bij de brouwerij, vol volle vaten bier en ijs. De schepen aan de kade brengen mout en al het andere. Dan kan die wagen weer terug, via de Koninginnenbrug.
Maar helaas, het merk verdween uit Rotterdam. En de brouwerij gesloopt.